De Partij voor de Ouderen en Veiligheid is onaangenaam verrast over de kostenstijging van de tijdelijke Zaanbrug. Over de hogere kosten was tot voor kort niets bekend. In een raadsinformatiebrief trekt de wethouder het boetekleed aan. Wij spraken met raadslid Perry van der Velde van de Partij van de Ouderen en Veiligheid. We hebben vrijdagmiddag vlak voor de start van het reces hebben wij een raadsinformatiebrief gekregen van de portefeuillehouder. Waarin nogal zwaar het boetekleed wordt aangetrokken van ja, er zijn wat onverwachte dingen boven tafel gekomen. We hebben dingen niet helemaal goed begroot of we zijn tegen onvoorziene dingen aangelopen. En ja, dan komt erop neer dat er een kleine 1,2 miljoen euro extra wordt gevraagd voor de situatie hier bij de tijdelijke brug. 8 ton voor zeg maar, het hele proces van het beheersmatige kant van, de tijdelijke brug. Maar ook 3 ton voor de brugbediening die ineens boven tafel komt. 55.000 euro voor de verkeersmaatregelen die u erachter ziet. En ja, er wordt eigenlijk op vrijdagmiddag vlak voor de start van het reces wordt het even kenbaar gemaakt. En dat is een bedrag wat boven de limiet gaat die voor het college geldt. Dat ze daar zelf over mogen beslissen. Ligt op 5 ton. Ja, en ze hebben toch besloten om dit zonder overleg met de raad. Om toch maar dat geld beschikbaar te gaan stellen. Hoe kan dat nou? Want zijn ze bepaalde dingen vergeten mee te nemen in de begroting? Ja, dat is bij het herzien en beoordelen van hoe de afgelopen periode geweest is. Er komen bepaalde kosten naar boven toe die ze enerzijds vergeten zijn. Zoals de brugbediening, maar ook de aan- en afvoerweg. Maar ook voor de beheersmaatregelen lopen ze tegen een ander bedrag aan als dat er begroot was. Er was nog een potje van 3 ton, maar dat wordt 820.000 euro. Ja, en dan kan je wel een boetekleed aantrekken als verantwoordelijke portefeuillehouder. Maar ik vind het nogal wat. En wat het eerste wat mij ook opviel in het hele verhaal van ja, is dit dossier wel helemaal goed onder controle? En lopen we over 3-4 maanden weer niet tegen een domper aan dat ook weer uit de oude hoed vandaan komt. En daarom heb ik artikel 51, zogenaamde schriftelijke vragen gesteld, om te kijken of ik daar antwoord op kan. Want de brug die verbindt Wormerveer naar Wormen toe. Ja. Doet Wormerland überhaupt nog wel een bijdrage eraan? Ik heb dat bericht niet gekregen. Ik ben wel in overleg met de fractie van POV Wormerland. Om te kijken in hoeverre hun daar antwoord op kunnen geven. Maar het is een reces. Niet iedereen is bereikbaar. Maar die vraag staat wel uit. Die is ook bij het college van Zaanstad gemeld. Of Wormerland hier een bijdrage. Dus ik ben in afwachting op antwoorden hierop. Nou heb je natuurlijk ook het fietspad en zo wat er naar de overkant gaat, het weg. Dat valt ook allemaal onder de verantwoording van Zaanstad nu. Dat wil Zaanstad. Die heeft gezegd, nou wij nemen die verantwoording, dat willen we ook. Maar dat gaat ons ook geld kosten. Ja, dat is meer eigenlijk vanuit de controlefunctie vandaan. Zelf de touwtjes in handen willen houden over het aspect van brugbediening, maar ook het aspect van de aan- en afvoer. Als je al heel graag de touwtjes in handen wil houden, dan moet je ook goed zorgen dat je controlemechanisme goed is. En dat is dus blijkbaar niet zo, want daarom komen nu de kosten boven tafel. En de informatie die wij gekregen hebben, spreekt ook over een bittere pil. Nou, ik vind het een hele, hele bittere pil. 3 ton voor de brugwachters, dat is nogal wat. Ja, het is voor de periode van 1,5 jaar, max. 3 ton. Blijkbaar is dat een dure functie. Dus ik heb ook gevraagd waar die 3 ton, hoe dat is opgebouwd. En welke secundaire en primaire arbeidsvoorwaarden hier aan geplakt zijn. Want ik vind het nogal een som geld worden, met alle respect, een brugwachter. Denk je dat het nog hoger gaat oplopen, het bedrag? Ja, die angst hebben we wel. Wellicht komt er nog meer uit de hoge hoed vandaan. Maar we zien ook natuurlijk de ontwikkeling van in de wereld. Als we kijken naar onderdelen, materiaal. We zien alle projecten, grote projecten. Die zien we een beetje uit de hand lopen. Daarom is het ook belangrijk dat ik er mijn vragen ook aangeef. Van heeft het portefeuillehouder dit dossier onder controle? En is er bijvoorbeeld een plan B? Is er een noodscenario? Als het bijvoorbeeld niet gelukt, kijk naar het Michiel College. Waarbij degene die de verbouwing en de renovatie van het Michiel College gaat doen, failliet is gegaan. Dus nu moet er weer een nieuwe aanbesteding gaan gebeuren. Wellicht tegen een andere kostprijs. En dan ga je weer beginnen. Dus ik denk ook wat dit hele verhaal, dat er een plan B noodzakelijk is. We zijn altijd tegen vernieuwing van de brug geweest. We waren voor renovatie. Wij hebben de informatie dat de
grondidee van de brug, dat dat nog steeds goed is. En we hadden voor een lager bedrag hadden we gewoon een gerenoveerde brug kunnen hebben op de oude plek, die gewoon weer 25 jaar meegaat. Maar ja, het ligt er nu eenmaal en dat kunnen we niet meer tegenhouden. Het enige wat wij kunnen doen is vinger aan de pols houden voor de financiële aspecten van het verhaal. En waar gaat Staatsel dat geld vandaan halen, al dat extra geld? Ja, geen flauw idee. Er zal wel weer geleend moeten worden. En daar heeft de POV ook wel een mening over, over het continu maar lenen om voor dit soort projecten. En daarom is het zo belangrijk dat de verantwoordelijken goed de grip op die dossiers houden. En de raad op tijd informeren over als er problemen zijn. Kan dit problemen op gaan leveren financieel gezien? Ja, dat kan altijd natuurlijk. Hè. Ja, dat kan. Daarom ben ik ook voorstander van dat er bijvoorbeeld 1 in de 2 maanden een terugkoppeling is hoe het financiële bootje vaart, om zo maar even in deze strand te praten. Hey, maar hoe kan dat nou, hè? Want je hebt de zomerreces is net begonnen. Hè? Ja. Maar hoe kan het nou dat het nog even snel doorheen wordt gedrukt? Dat is toch eigenlijk onmogelijk? Er moet toch goed nagekeken worden, is ja, dat niet? Ja, dat is inderdaad een van de dingen die me opviel. Het kwam als een donderslag helder hemel op vrijdagmiddag, dat die raadsinformatiebrief eraan kwam. Ik kan me niet voorstellen dat dat toepas bekend was. Dus ik had heel graag als raad eerder geïnformeerd kunnen zijn en dat we nog voor de start van het reces hierover een orde hadden kunnen vellen. En dan had ook niet dat college moeten zeggen, want ik weet dat we boven de grens van die 5 ton uitgaan, dat we buiten de raad kunnen houden. Dit had langs de raad moeten gaan. Waar gaat Staatsstad al dat geld vandaan halen? Ja, er zijn natuurlijk mogelijkheden om dat te lenen. Lenen is tegenwoordig ook een tricky business geworden met oplopende rentestanden natuurlijk. Daar hebben we ook al vragen over gesteld over de financiële huishouding van de gemeente Staatsstad. Maar het zal ergens vandaan moeten komen. En dit traject, dat valt niet meer te stoppen. Dus er moet een oplossing gevonden worden. Er wordt gekeken of er binnen de begroting door het schuiven van gelden of daar wel mogelijkheden in zijn. Maar ja, daar gaat de raad toch wel wat van vinden. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat straks verwoord kan worden en het financiële plaatje eruit te zien. Want uiteindelijk komt het op het potje van de belastingbetaler neer. Komt bij ons terecht. En dat moeten wij gaan betalen. Komt bij ons terecht. Net zo goed als de hogere energierekening. Net zo goed als straks misschien de hogere prijzen voor water. Komen ook dit soort kosten bij ons terecht. En daar wil ik toch wel voor waken. Kan de gemeente niet in gesprek gaan met de aannemer van de brug? Toch ja. Te kijken of er een mogelijkheid is dat het goedkoper wordt? Ja, dat zijn altijd wel mogelijk. Maar als je goedkoper, dan ga je ook op het algemeen minder kwaliteit vragen. En ik denk dat we wat dat betreft al een beetje aan de ondergrens zitten. Dus daar zal niet zo heel veel ruimte zijn. Ik heb begrepen dat er nog overleg komt met de provincie Noord-Holland. Dus wellicht dat die nog een potje over hebben. Ja. En Wormeland? Die vraag staat uit bij mijn collega's van de POV Wormeland. En ik vind zelf, als je gebruik mag maken van de aan- en afvoerwegen over de tijdelijke brug, nou, dan mag je er ook wel een bepaalde fee voor betalen. Wat gaat er nou gebeuren als Wormeland zegt, nou, wij werken daar niet aan mee? Niks? Geen flauw idee. Geen flauw idee. Zelfs kan hij niet kijken. Zo zeggen, dan halen we de brug weer weg. Maar dan gaat die werken natuurlijk. Maar er moet gewoon een goed overleg moet het gaan. Ja. En ik denk, als het verhaal logisch en eerlijk is en goed onderbouwd, dan komen we daar wel uit. Als je een beetje een schatting moet maken, gewoon, denk je hoe duur het ongeveer nog gaat worden met de oplopende kosten? Ik durf het niet te zeggen, maar ik denk dat we aardig uit de pas gaan lopen. Ja?